Zij heeft geen recht voor huisweigering. Altijd moet accepteren. Ik maak woningnet-account voor deelnemer. En vraag gemeente voor urgency. En als hij krijgt de urgency, reageer ik voor de huis. تفضل نفوت على السكن. Welkom. Nou, dit is dus de hoofdingang. Is het zo dat alle mensen die bijvoorbeeld nog op een AZC wonen, dat die urgency krijgen van de gemeente? Ja, als niet, zij kan niet huis krijgen. Zij moeten blijven in AZC voor 4, 5 jaar. En hoe lang moeten mensen ongeveer wachten tot ze een woning krijgen? Vroeger was het sneller, maar nu de wachtlijst is langer. Zij wacht van 6 tot 8 maanden. De deelnemer kan niet zelf kiezen voor de huis. Humanitas kiest de woning. استلمت البيت.